aan het skiën, Hilda. Oh, je hebt hier de berg naar beneden. Ja, dat is maar lekker. Oké, dan doe ik ze nog mooi, hè? Ook hier. Mama maakt er eindje aan, denk. Lekker gezond. Pak het maar erin. Oh, vis het lekker. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongen, de rust is wederkeerd. Wat hebben we juist er een mooi feest hoor, net? Oh, en wat had je toen prettig mooie cadeautjes gekregen, hè? Een fiets. Ja, die fiets is wel heel mooi, hè? Ze kan net van de fiets af te slaan. Die fiets is echt prachtig. Je het op de planning. Het is halve november, dus het is Sint Maarten. Dus we gaan doen zeker even Sint Maarten in. Maar ik doe mijn Niels. En zaken mijn groep uit zijn klas. Dus ik ga lampion gelukkig halen. Dus die gaan even in een concerten. En van de middag hebben we eerst nog iets heel oors leuks. Want toen had een mooie Elze-jurk. Maar waar gaan we vanmiddag heen? Nee, waar? Mijn Famke en tante Ilse. Waar gaan we heen? Nee. Anna en Els. Nee, Anna en Elsa die komen bij Tuin Rado in Drachten. Maar wie doet toch dit dan? Ja, zal ik die maar nemen? Nee, die mat. Ik hoor die oren. Ja, maar Boeten is het net zo handig, schat, want dan wil ze klets. Boeten met ze uit. Dat is het weer, oké? Ja, joh, ik snap ze. Ben ik zo leuk, hè, die schoent. Komt u maar. Ja, voetje. Doe hem een blokje fietsen. Let maar eens even zien hoe het maakt. Wow. Nou, joh, ik ga een speer. Vadisje in. Ik krijg het goed. Ja, het is helaas geen waar om Boeten te fietsen, want anders wil ik nog een blok omgaan. Maar dat, nou ja, dat is nog net zo'n succes met dit waar. Maar gelukkig, je krijgt een mooi rondje mee zien, hoor. Ja, het was er echt superleuk. Morgensvisite, middagvisite. Al die echt superleuke cadeaus werd ik echt wat aan had. Ze had alleen druk aan het knutselen geweest. We gingen al aan het verven van de morgen. Om mijn oors, nou, laat dit. Jij wachten? Ja, dit hier we verven, hè? Ja. We hebben al prinsessen maken. Maar ze zat er in haar waskuisje. Die hebben we ekkel maken. Want ja, alles moet natuurlijk een uitproberen worden. Nou, dit is echt oldschool. Ik weet nog dat ik vroeger ex hier. Dus dat is wel heel grappig. Dit is van tante Famke gekregen, toch? Maar ja. Nee, Silva nog hier, meidje. Zullen we nog hier, meidje? Zie ik je maar een leuke uit. Nou ja, ik help die. Zie ik je er een leuke plaatje uit en dan help ik die met kleuren. Oppraat? Nou ja, jongens, voor al heel leuks Joet op een planning. Dus ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je Joet bij mij. En dan zijn we Chanel de Mare. En welke plaatjes was het? Maar het een holtsuitje en een buurtje en fotjes. Hier zit wat meer in dan mijn vroeger hier. Deze. Een rok met hartjes. Dat vind ik ook wel mooi. En dan hebben we nog een middelsuitje. Wat is hier nu ziekje? Deze. Welke vind je mooi? Deze. Mijn strik. En dan hebben we een holtje. Een holtsuitje. Oh, zo mooi. Ja, dan lijst er een stukje papier op. Dan mag het kleuren. En dan hebben we kleuren, hè? Mama dat wel. Gaan we dat rok. Zo. Dat handjes in de zijde. Een mooi tapje. Hola. Oh, dat mooi knoetje en een mooi bloempje zit hier. Zie je dat? Tadaa! Silva nou een oor dat wel. Ja, best. Dat is er ook een plaatje op dan. Dan was het een holle, maar deze plaatje, hè? Zie je op de achterkant staan ook nog plaatjes. Je kunt kiezen welke is mooi vindt. Ik doe deze. Okay. Nou, en dan moet er weer een papiertje tussen. Hoe weet je dat eens? Nee, maar... Is dat lastig? Ja. Wat is dat? Hallo, waar een prinses. Ik heb wel een elfke, hé. Die is mooi. Nou, wij zullen even de beestjes eraan. Ik zeg je, saber. Ik zal nou eerst even de lampion in elkaar zetten. Van Jong. Dat maar klikken. Ik zit alles werken te zijn. Het is nog van Halloween, maar ik vond ze wel heel leuk. En ik denk, dan hak ik toch wat. Hier mij een spookje en hier mij een pompoentje. Nou ja, van die stakjes natuurlijk en batterijtjes. Dus ik zal even zien dat ik dat in elkaar flansen kan. Tja. Doe het. Maar we die er nog even aan. Dan kan ik me even helpen. Spannende Sint Maarten. Waarom is het een spannende Sint Maarten? Ja. Ja, omdat er een spookje op zit bedoelst. Ja. Ja, het is eigenlijk voor Halloween. Dus wel een schattig spookje, toch? Spookje laken wel. Dit is voor zaken. Maar ik neem aan, ik nog niet verleer. Zo. Dan doen we het luchtje erin. Is deze van zaken? Ja, als je nou nog net zo vol van wat je vandaag donker is, is het heel goed. Van die jongen bedoel ik net vannacht. En deze. Zullen we die verleer kwijt?
Dit is voor Sjaakje. Tja, dit is Dien, hé. Hebben we daar een luchtje? Nou, eigenlijk hebben we niet in badkamer, maar daar is mooi zuster. Zullen we zien dat ze het goed doen? Ja. Neem maar zijn mij. Oké, dan doe ik ze nou mooi, hè? Ook hier. Tada! Ze doen het, Hilda. Mooi. Zit maten, de koeien hebben staten. Wat is het voor? Een toverstaf. Maar die vermidden mij naar Els en Anne? Yes! Nou, dobber. En was er nog een vlecht in hier? Ja! Nou, ga maar vast daarheen. Dan gaan we daar zitten. Ik sta in een potje dat met een vlecht in hier. Nou, dit is klaar. Gelukkig alles doet het. Zit ik nou in een mooie vlechtbeeld inbouwen. Want we geven vanmiddag eerst naar Anne en Elsa, hè? Super zinnig, man. Nou, van 2 knoetjes naar je vlecht. Ildo had de vlecht erin. We gaan naar Anne en Elsa. En hoe wil je het bij die zaken? Zij is 4 won. Super. Hey, zullen we naar Anne en Elsa? Ja. Zij is ik doe het je de zaken? Nou, veel plezier, schatje. Ja, doe ik succes, maar naar je pakje passen. Ja, zaken die gaat de voetbal, want ze gaan naar tenues, dus het gaan ze passen. Dus daar ga je elke zaken in. En we gaan naar Drachten. Naar Anne en Elsa. Nou, we binnen bij Tuindorado in Drachten. Even zien of we Ilse en Famke vinden kennen. Beb is al even op ziek. En dan gaan we naar de gym binnen. Ik ben heel benieuwd, Hilde. Leuk, man. Oh, doe best echt een Elsa. Wow. Met me zeg een knoet. Een knoet? Met me zeg een prinses. Mooi, hè, Ilse? Oh, de mooie schoen. Wow. Welkom. Oh, Hilde is wel een dongetje. Het is te schön. Sven in het rek. Het eland. Het is te schön, hoe mooi. Wauw. Alle je cadeautjes in de slieden. Dit is mooi. Wat hebben we hier in de boot? Zeg hier eens even. Dus toen is je met gewoon aan het reetrieden en een muziekkorps. En een moorner. Wauw. Een mooi muziekkorps hier. De muziek ontmaatje nu daar. En een vuurtour. Friese vlag? Ja, Friese vlaggenkleed. Oh, tje, de Kriesman is ontvleen. Oh, wat prachtig dit, hè? Dat is leuk. Elsa. Dit is Friese mama. Ja, de Kriesman ook, hè? Tje, hier, Hilda, een liet treintje. Dan ben je lekker aan het skiën, Hilda. Al je bij de berg naar beneden. Pisteboelie. Dat is leuk. Tja, die oma helpt even het bandje met skiën. Oh, hier een treintje. Mooi, Hilda, hè? En dat Olaf. Oh ja, Olaf weer direct. De stierpop. We hebben Anne en Elsa. Waar is de ingang, meneer? Ja, maar Dit is een mooi, hè? Wow. Zal ik anders vragen of ze mij willen volgen dat we een rondje omheen lopen? Ah. Is het een mooi kaartje, Keren? Jij daar? Wow. Hey Ira, zwaai eens nog even naar Anne en Elsa. Zeg maar doei doei door een keer. Doei Anne en Elsa. Doei doei. Oh, ik kreeg ze een tuut van Elsa. Doei doei. Ik heb het. Dat is ook zo'n mooi kaart. Oh, wat een mooie. Hetzelfde. Mooi op slipkamer ophangen. Mooi man. Ja, die kun je wel op je slipkamer hangen. Ja. Als het babyberkels, jongen, hé. Schattig, hè? Hij zoelde net een mooie Elsa of Anna kriesbal wezen. Hier is al even een beetje peers en glitters. Tja, hier is wel een Olaf, hé.
Maar ik zeg je een Elsa of wel? Elsa. Ja, snap ik. Maar even zien of die vind ik in. Nee, dat is een Wendy, Beppe. Ja, leuk betaald, geen prijs. Hilda, wat vies van deze? Hoe was de super? Nou, wat mooi. Ik vind deze. Wist het zeker? Ja, ik wil het super. Oké, nou dan doen we superheld. Ik denk het zaken. Vind ik zaken wel leuk, hè? Nee, maar ik heel blij met een mooie Spider-Man krisbal. Leuk. Hier is toch nog een oren-krisbal van, hè? Waar dit? Elsa. Nee. Anna. Anna. Wie voelt toch nog een Anna-krisbal? En Memme in bliert en Hildo bliert, hè? En weer net Elsa. Elsa wie er net, hè? Maar Anna gelukkig al, die hebben we al van. Ja. En dan geven we lekker naar Hoers. En dan jong geven we nog Sint Maarten met de lampion, met Niels. Ja, en mijn Wat een dij. zaken. Ja, En en dan geven we naar Hoers. En dan zullen we echt nog even de Sint Maarten in. Het is wel een prutte Hilda, Joert en Juster, hè? Staten, de meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus. Hey. Nou, wij zullen even bij de douane los. Nou, we zijn op een paard. En hoe gaat het festkek alweer? Sint Maarten, Sint Maarten. Koeien hebben. Staten, meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus aan. Hey, zullen we Niels ook even ophellen? Ja. En Niels in huis? Ja. Oké, ik even. Hellen we de jongens op. 2 vrouwen en 2 jongens. De koeien hebben. Daar komt Sint Martinus aan. Zullen jullie nou een snoepje krijgen? Ja! Oh, jasje! Oh, wat een feest! Oh, wat een feest! Bof komt. Ik doe deze. In de tas. Ja. Ik ga die tas. Ik ga die tas, Hilda. Babel of Belden? Nee, Volgens mij al jaar een keer drukken. Ja. Ding dong. Zou er wel in komen, jongens? Oh, hier, dit is er door. Shit, daar komt ze. Sint Maarten, Sint Maarten, de koeien hebben staarten, de meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus aan. Woe! Wat mooi. Zo, hier even in de hoes. Ja, zullen we die naar tas doen? Nou, wat zag je hem er mooi uit? Ja, die moet ik in de tas. Goed bewaard. Hé, en wat zei je hem dan? Alsjeblieft. Dankjewel. Oh, je blauw, ja jongens? Wat net met wij, maar. Waar hier nog net drukt? Doe eens nog net druk, maar is toen nou drukken. Bim bam. Het is hier wat begroeid. Ja. Sint Maarten. Rokjes aan. Daar komt Sint Martinus aan. Woe! Ik denk wel als ze zelf wil komen. Daar wien ze, Beppe Rennie. Ja. Zit ik ons al hier? Doei! Nou dames, wel aan beginnen. Best op stap kom ik in. Maar je hem 2, hè? Nee toch. Al de raast. Nou, ze wilt in de tassen? En wat zeiden we dan? Dankjewel. Kijk maar op. Ja, kom maar steen. Sint Maarten, Sint Maarten, de koeien hebben, de meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus. Wauw. Ja, wat kan die mem mooi jongen, hè? Oh, wat verzinnen. Oeh, oh. Lekker zoiets. Weet ik wat lekkers? Nou, dan wil ik wel zo'n... aankomen nog wel meer, haast hem meer. Ja, dat is allemaal. Ja, wie had de buiten? Dank
Oh, morgen. Morgen is het feest, hè, van Pakenheim. Ja, we gaan feest. Kom maar, hij laat met een handje lijkt wel. Ja. Nou, doei doei! Ik heb Waar is toe heen, Hildo? Oh, één trok yes, ja. Is dat heel goed? Ja, we. Kom jongens, kom maar het rietje. Daar is Bomme Jan. Oh ja, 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 ja. Oh, nog net. Nou, net, wachtje. En Sint Maarten, de koeien hebben staarten, de meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus aan. Oh, jongen. Geweldig. Mooi. Nou, Nou, go, Ruudje, go. oh, maak je wat van mij haar? Ja. Van mijn mandarijntje had ik. Lekker gezond. Zie, mandarijntje. Pak het maar erin. Kost toch snoepen? Doe maar de raam. Oh, vind je het lekker? Nee. Doe dan. Hilda wordt die hard van mandarijntjes. Ja, ze Hilda had leer. Gaat nou hoor, nou. Ja, doe maar in de tas. Maar we wat het. Gaan we naar je voet rennen? Wat zei ze hem dan? Nou, sure. Dankjewel. Nou, Oh, en die dan? Had die ook. Doei doei. komt Zaken Thomas aan, echt nog? Ja, die komt wat later, maar ik weet net dat ze je helemaal heen gaan. Die beginnen met in de dwarpjes. Oh, oké. Ja. Doei. Nou, we binnen weer thuis. We zullen eens even zien wat er buiten is. Zaken zullen aan snack nog even. Maar dan ga ik mijn dijk ook weer honger. Ja, eerst naar Anna en Elsa en nu nog erin. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chillen te downloaden voor die tablet of telefoon. En naar je chitvlog. Hey hoi!